1 miljard euro met defensie bezuinigen. In maart we duidelijk hokker ingrepen dienen we door de minister. Een van de opties die het hield dit maar wanneer wordt om geld te besparen is het sluiten van de basis in Ljouwert. Daar is flink verzet in en daarom stappen de partijen van de Ljouwerter gemeente hier van de morgen mijlkoor in een bus naar het Binnenhof om in actie te komen. Er zijn al je dubbele signalen. De ene zijde Ljouwert bloot iepen en de andere zijde Ljouwert godzij staat dicht. Ja, dan is het of je zit achteroer of je probeert er wat aan te doen. En wie gaan als fractievoorzitter zijn, we gaan naar Den Haag en we zullen ze vertellen hoe we erover denken. De Ljouwerter delegatie had met Kamerleden praten en hoe lang een brief met daarbij een miniatuur zegje. Inzet is het behoud van honderden banen die het annex met de vleerbasis binnen. In elk geval tolen vond het arbeidsplakken, maar ik een soort werk voor bijvoorbeeld voor bouwers. Er wordt miljoenen vaak geïnvesteerd in gebouwen en in wegen en al je werkzaamheden. Toeleveranciers van de vleerbasis, dat ben we kwijt. Maar de mensen die hier wennen en die werken op de vleerbasis, ja, die besteden natuurlijk hun centen in de binnenstad, voor jou in de winkels en dat soort zaken.